Zou jij Google Translate gebruiken om af en toe een Limburgs woordje te leren? Ik doe het bij school sommige keertjes. There are also people who don't speak the dialect, obviously, so it's nice for other people to use Google Translate nowadays, and then they can understand also the locals. Vanaf vandaag kan het Limburgs gebruikt worden in Google Translate. Een programma dat door meer dan 1 miljard mensen wordt gebruikt. Gelukje voor ons, de grote baas van Google Nederland komt uit de westelijke mijnstreek. Ik ben zelf geboren Boete Sittard in een dorpje Jorbik. En dat is inderdaad, daar wachten vooral al een tijdje op. Sinds 2006 hebben we Fries ook toegevoegd aan Google vertalen. Translate, zo noemen we dat. En nu komen er, vanaf vandaag komen er 100 nieuwe talen bij. Waaronder ook Limburgs en Papiament. Alle twee natuurlijk heel relevant die binnen Nederland. Maar alle Limburgers weten, bij elke kerk is het dialect weer net even anders. Dus welk Limburgs krijgen we op Google Translate? Is het Venlo's, Maastrichts, Roermonds of Kerkraads? De Limburgse Academie mocht meedenken. Nou ja, goed, wat gebeurt is natuurlijk, we hebben data kunnen aanreiken naar Google toe. We hebben verschillende dialecten in het Limburgs, hoe we als Limburgse Academie naar kijken. Voor Google die hebben een taalmodel opgesteld en op basis van de data die ze hebben een mogelijkheid gemaakt om naar het Limburgs te vertalen. Dat is op dit moment als eerste versie een invoeren. Dat was bij het Fries wordt het ook bijvoorbeeld totdat wij op punt moesten worden gesteld. En we proberen de komende tijd ook wij met Google eraan te werken om dat weer op punt te zetten. Would it be handy for you? Yes, it will. Why? Because I don't know sometimes if it's German or Dutch. En niet alleen het Limburgs komt erbij vandaag, ook Papiamentu, de taal van de Antillen, is vandaag te vinden op de applicatie. Tot grote vreugde van deze Arubaanse in Maastricht. Então, bom dia para nós usa Google Translate. Want met Translate hoopt de Limburgse Academie af te zijn van de oudbollige verwijzingen naar de Limburgse taal en mee te gaan met de nieuwe generatie. Maar jongeren specifiek gebruiken bijvoorbeeld Google Translate heel veel. Dus dat is natuurlijk chic als ze ook dan voor het Limburgs dat gewoon gebruiken.